Wat wil je en waar ga je heen? En wij moeten ook voor ons gezin kiezen op een gegeven ogenblik. Als je niet meer op vakantie kan, geen vrije dagen hebt in het jaar, dan moet je achter de oren krabben. En dat is correct wat ondernemer Alwin Bremer dien had. Na een lange periode van tanken koe hij net oors als zijn bedrijf Bremer Transport verkeerpje om een transportbedrijf van den Brink. 100 tot 110 uur in de week werkje wordt hem simpelweg te volle. Het moet anders en ik kan het zelf niet inrichten, zeg maar. Ik kreeg dat niet voor elkaar om die organisatie zo op peil te krijgen, om de rust daarin te creëren. En daar kies ik dan voor en dan ben ik liever weer werknemer en dan krijg ik weer nieuwe energie van. Want ik ga ook echt niet weg en dat is ook de visie, zeg maar. Ik blijf erbij, de auto's blijven in de kleur en dat vind ik prachtig. En de naam gaat door, zeg maar alleen in een ander vlak. En zodat we weer groeien kunnen. Daar komt bij dat de elektrificatie van de transportsector voor een bedrijf zoals Bremer echt een enorme investering lijkt te worden. Voor Van den Brink, een groot transportbedrijf in Nederland, is Bremer een mooie uitbreiding op haar bedrijf, werd al meer dan 400 vrachtwagen rijden. Toen we bij elkaar aan tafel zaten, was de klik eigenlijk gelijk goed. Je moet vertrouwen in elkaar hebben. Ja, en we hebben ook uitgesproken wat we van elkaar verwachten. En we rijden zelf met een autootje of 50, 60 in de bouw met bouwkooiapen. En dit was een enorm goede aanvulling met kranen. De blauw-witte trucks bleef dus komen en Bremer zelfs zal ek de bedrijfsleider blijven.